Het milieubewustzijn bij de Limburgse bedrijven groeit zienderogen. De afgelopen jaren engageerden zich tientallen bedrijven om mee te dingen voor het charter Milieu en Duurzaam Ondernemen Limburg. Zo is enveloppenfabriek E-Lab uit Lommel al jaren bezig om haar processen milieuvriendelijker te maken. Ja, dus om te beginnen zijn we dus een goede 10 jaar geleden begonnen om al de inkten die in onze productieproces op basis van alcohol bestonden te vervangen door inkten op waterbasis. Maar dan spreek ik al over van voor het jaar 2000 bij onze eerste milieucharter of milieukeuren toen hebben we dat aan de gang gezet. Dus daar waren we eigenlijk een beetje pionier in, zeker in België, maar ook in Europa. We zijn daar nog verder aan het gaan, niet alleen alcohol bij inkten, maar ook de verpakkingsprocedés, dus per doos minder karton gaan verbruiken. Het recyclageproces, dus meer fracties van onze snippers. Wij noemen dat geen afval, dus de restfractie van papier noemen wij geen afval. Dat is ook opnieuw een nieuwe grondstof, dat noemen wij snippers. Dus die snippers gaan wij ook meer en meer gaan onderverdelen in verschillende fracties, waar wij het minder recycleerbaar gaan scheiden van het best recycleerbare. De verdere acties zijn in de sfeer van een onderzoek doen in hoeverre dat de warmte die geproduceerd wordt door onze compressoren en onze vacuümpompen kan hergebruikt worden om een magazijn te verwarmen. Dus dat onderzoek is nu aan de gang. Nog een verder aspect, dat is meer een omgevingsaspect, dat is het maatschappelijk verantwoord ondernemen gaan invoeren in het bedrijf op een gestructureerde manier. Het Charter Milieu en Duurzaam Ondernemen Limburg is een initiatief van VOCA, Kamer van Koophandel Limburg en de provincie Limburg. Wij willen bedrijven aanmoedigen om respectvol met het milieu om te gaan, maar ook duurzaam te ondernemen. En daarvoor uitdagingen aan te gaan van innovatieve aard in hun productieproces, met hun producten die ze gebruiken enzovoorts. De bedrijven krijgen een jaar lang een begeleiding van een aantal deskundigen die doorlopen een heel parcours en op het einde van de rit moeten ze milieuwinst gehaald hebben. In 2011 behaalden 12 bedrijven het charter. Op dit moment zijn bij het tweede traject 23 Limburgse bedrijven in actie om hun milieuplannen uit te voeren. Het Charter Milieu en Duurzaam Ondernemen Limburg loopt inderdaad al 2 jaar. Het eerste jaar hebben 12 bedrijven daaraan deelgenomen. En die 12 bedrijven hebben toch wel heel wat veranderingen in hun omgeving teweeggebracht. Bijvoorbeeld als je kijkt naar externe milieukost, dan is er heel wat CO2-uitstoot bespaard. En dat creëert natuurlijk een positief effect op het milieu. Wij willen in Limburg klimaatneutraal worden. Dat geldt voor de burgers, voor alle Limburgers die daarvoor inspanningen moeten doen. Een beetje op hun energiefactuur letten en het gebruik van elektriciteit enzovoorts letten. Maar ook onze bedrijven moeten meedoen, want bedrijven die gebruiken ook heel wat energie, die gebruiken ook heel wat producten en daar kunnen ze ook wat duurzamer mee omgaan. En dat het niet altijd moet gaan om grote en dure investeringen, bewijst de groep Jan in Hasselt. Ja, dus hier eigenlijk het magazijn. Dus wat hebben wij hier gedaan? Toch wel grote veranderingen. Het lijkt misschien niet veel, maar wij hadden vroeger werden de lampen aangedaan van 7:30 's morgens tot 8 uur 's avonds. Dus al de TL-verlichting was dan aan. We hebben daar nu 3 compartimenten van gemaakt. Dus de doorgang blijft wel branden. Maar de verlichting het tweede en derde verdiep gaat pas aan als daar iemand moet zijn. Het kan gaan van het anders beheren van uw afvalstromen, kan gaan van het veranderen van al de verlichtingen, bijvoorbeeld TL overschakelen naar LED's, kan gaan naar het anders gebruik van water, kan gaan naar anders gebruik van hemelwater en dies meer. Het zijn eigenlijk heel dikwijls heel eenvoudige, kleine ingrepen die met weinig investering toch enorme resultaten kunnen behalen. Een stukje rond waterrecuperatie gaan we nog uitvoeren. Dus we gaan trachten eigenlijk het water van het dak op te vangen waarmee wij straks in de kermis onze kermis laten bollen. Verder hebben wij in de toonzaal nog een heel project lopen rond besparingen, andere lampen die wij willen hangen. En op die manier eigenlijk een grote besparing realiseren. Een van de testen is bijvoorbeeld hier in de toonzaal waar wij eigenlijk met LED-verlichting gaan testen in plaats van een spot. Waardoor wij toch aanzienlijk besparing hebben in het verbruik van de elektriciteit. Ja. Wij begeleiden dat samen met VOCA. We hebben enkele ambtenaren hier van de milieuvergunningen, van de dienst Milieu, die samen met de mensen van VOCA de bedrijven begeleiden, die ook in een taskforce zitten waar dat de problemen worden besproken die bedrijven onderweg tegenkomen. Dat is de rol van het provinciebestuur en natuurlijk geven we ook financiële ondersteuning. Want als we goede voorbeelden willen krijgen, dan moeten we daar een provincie ook mee aan helpen trekken.
De inspanningen zijn niet alleen goed voor het milieu, het is tegelijkertijd ook goed voor de portemonnee. Bovendien versterkt het imago van het bedrijf als het groene gedachtegoed wordt uitgedragen. Zo investeerde Isola fors in duurzaamheid bij de bouw van de nieuwe vestiging in Tongeren. Het is natuurlijk zo dat wij als een bedrijf gespecialiseerd in thermische isolatie en akoestische isolatie een bepaalde voorbeeldrol moeten spelen, vind ik. Isolatie is een hot item, energiezuinig zijn is een hot item. En dat heeft alles te maken met het milieu natuurlijk, onder andere. We moeten duurzaam zijn, duurzaam omspringen met onze grondstoffen. En wij vinden dat wij daar als firma een voorbeeldrol moeten in gaan spelen. Dus we hebben ervoor gekozen om zo weinig mogelijk ramen te nemen. En daarvoor, je moet natuurlijk licht hebben in je bouw, zeggen we goed, van boven gaan we een grote koepel maken, om zoveel mogelijk natuurlijk licht van bovenuit toch te krijgen. Maar uiteraard zijn we begonnen met het uitstekend isoleren van onze nieuwe kantoorgebouwen. We zijn daar eigenlijk zeer ver in gegaan, zowel wat betreft wanden, vloeren, het dak van onze kantoorgebouwen zijn extreem thermisch geïsoleerd. Wat we er eigenlijk voor gingen om een ongezien laag E- en K-peil te realiseren wat kantoorgebouwen betreft. We staan hier op de isolatie zelf eigenlijk en hier ligt dus 45 centimeter thermische isolatie onder. Elke verdieping is apart thermisch geïsoleerd. De wanden hebben ook ruim 40 centimeter isolatie in zich en ook het dak is extreem geïsoleerd. Dat is natuurlijk onze core business. Het spreekt voor zich dat we daarin wouden excelleren, zal ik maar zeggen, de beste in zijn en dat sprak dan ook voor zich. Het Charter Milieu en Duurzaam Ondernemen Limburg heeft al positieve resultaten kunnen voorleggen. De 12 laureaten van het eerste traject bespaarden samen op 1 jaar tijd 1950 megawatt per uur elektriciteit, 675 megawatt per uur gas, 85.000 liter stookolie, 110.000 liter diesel en 1,7 miljoen kilometer wegtransport. Dat is een besparing van 16.150 ton CO2-emissies. Door het succes komt er een derde editie. Je kan alleen maar een warme oproep doen naar de bedrijfsleiders om deel te nemen aan het derde traject. En met zoveel mogelijk erin te stappen. Want door de steun van de provincie kunnen we dit op een zeer kostprijsefficiënte manier doen. En we hebben er alle belang bij dat onze provincie CO2-neutraal wordt. Niet alleen voor onszelf, maar zeker ook voor onze kinderen.